Zo, nou. Ik ga naar een dorp. Het is genaamd Chimbivoortje. I'm going to a village called Chimbivoortje. En de reden daarvoor ga ik je zo vertellen. And the reason for that I will tell you in a moment. Let's see whether my bike will start. It should be. Dit does. Even toeteren. Doeg! Nou. Oké. Corre! Nou, de reden dat ik naar dit dorp toe ga is dat daar een gezin woont met een babytje. The reason I'm going to this village is that because there is a family in this village with a baby of 4 months old. En de moeder van dit babytje is overleden. En er is niemand die de baby borstvoeding wil geven, want dat is taboe bij de mensen. Deze mensen die geloven in de voorouders, vereren de voorouders moet ik zeggen. En de voorouders hebben gezegd dat het taboe is om andermans baby te voeden. So these people, there is this baby 4 months old, I already said, and the mother of this baby died when she was only 2 months old, and nobody else in the village wants to breastfeed this baby because they consider it to be a taboo. The people here, many of the people here worship the ancestors, and the ancestors decided that it would be taboo to breastfeed somebody else's child. Nou, goed. Wij hebben toen besloten om melkpoeder te gaan geven, zodat de baby het wel zou overleven. Dus de vader van de baby kwam wekelijks bij ons. So we decided to provide powdered milk, so the baby would survive. Because they were feeding her condensed milk, you know, the sweet stuff we use as topping, which is not healthy at all. So, who is this? Corre! So, we provided powdered milk, and the father of the baby, he came and collected every week, I believe it was. Maar nu is er een probleem, want de vader van de baby is ergens aan het werk, in de rijstoogst. En de mensen die normaal de melk kwamen halen, die kwamen niet meer. So now we have a problem because the father of the baby who used to come is working somewhere far in the rice field. And the people who are taking care of the baby, they are not coming anymore to collect milk, and we've heard that they feed the baby mashed bananas with rice. I mean, not rice. So, ze voeren de baby nu geprakte banaan. Ik rij een beetje rustig, anders kun je me niet meer horen. Ze voeren de baby geprakte banaan nu met rijst. Nou ja, we hoeven natuurlijk niet uit te leggen dat dat ongezond is. De reden voor dit schijnt dus te zijn dat de opa van de familie, dus de autoriteit van de familie, heeft gezegd dat, dat ze niet meer bij ons mogen komen.
So we've heard that the grandpa of the family, who is the authority in the family, decided that the people were not allowed to come to us anymore. En we weten niet zeker waarom hij dit beslist heeft. Wat we wel weten is dat hij een toverdokter is. En mensen zijn erg bang voor toverdokters. Dus die doen zo'n beetje alles wat een toverdokter zegt. So what we did find out is that this grandpa is a witch doctor. And people are very afraid of witch doctors. So they do virtually everything the witch doctor says. So when he says you're not allowed anymore to go to the white people, they will likely obey him. Dus als hij zegt jullie mogen niet meer naar de witte mensen, dan zit het er dik in dat iedereen hem gehoorzaamt. Dus hoppa. Ik rij een beetje om de plassen heen, want ik wil niet dat de motor vies wordt. I'm driving around the mud puddles because I don't want to make the bike too filthy, because I don't like to wash it. So anyway, this is a story. I'm trying to find out where this man lives, and I will hopefully have a conversation with him. Dus dit is het verhaal. Ik hoop dat ik de beste man kan ontmoeten. En misschien met een goed gesprek hem op andere gedachten kan brengen. We zullen het zien. And this is exactly why one of the things I preach all the time to the people is that when you accept Jesus in your life, you have accepted the greatest of them all. I mean, Jesus conquered grave. He is stronger than everybody else. So when they accept Jesus, they don't have to be afraid anymore. But it turns out that it's quite hard for the people to accept Jesus, because that means that they have to quit obeying the ancestors with all the ridiculous rules. So, and that will make the rest of the family angry. So it turns out to be quite hard for the people to accept Jesus. Wat ik net zei is dat een van mijn speerpunten in de prediking is ook dat als ze Jezus aanvaarden in hun leven, als ze Jezus gaan volgen, ze niet langer meer bang hoeven te zijn voor de voorouders of van geest of wat dan ook. Omdat Jezus toch veel sterker is dan wie dan ook. Ik bedoel, hij heeft de dood overwonnen. Hij is machtiger dan Satan, dus ja. Maar voor de mensen is het erg moeilijk om Jezus te gaan volgen, want dat betekent vaak ook dat ze afscheid moeten nemen van wat ze hier noemen de Fumanadrasana. Dat zijn de manieren van de voorouders. En daar zitten heel wat rare manieren tussen, moet ik eerlijk zeggen. Echt, gewoon foute dingen zitten daartussen. Maar zodra de mensen besluiten om dat dus zeg maar achter zich te laten, krijgen ze de familie vaak tegen zich. Nou goed, ik ga nu even een stukje rijden. Dus geniet maar van de rit. I'm going to drive a little bit now, so enjoy the ride. Ik rij hier sowieso nooit zo heel erg hard. Al vinden de mensen wel dat ik hard rijd. Maar een ziekenhuis is hier nergens te bekennen. Een goed ziekenhuis. I never drive too fast here. Although you would like to, because it's like lovely to drive enduro.
even uit. Het heeft er alles mee te maken dat ik de boel blokkeerde zonder de koppeling in te knijpen. Maar goed, maakt niet uit. We gaan weer. Anyway, so I'm talking in Dutch now, but now the people here already know me. I've been here several times to, well, a lot of times actually, to preach the gospel. And yeah. Corre! Oh! Yabani Rosa, Ina Vovó. Sara. Ah, Manginga. Even nande tamni Yabani Kosa. Sachi Sinangala ni Rununu Yanareu. Even Nangoingo. So. Fai ni vavi raika even lasa ni ngara na hangala ni rununu in jai rampisu. Sai. So meti am ni yabani kosa kua. Even nereseke tamasio. Ari nangataka tamasio fa meti hangala ni rununu in jai fa nereseke is van meti. Sisi probleem. Tsara. So ci tena salama i rosa. Misi maracuda te fezai. Fa Afrika rampisu meti minungani rununi jai. Sai. So ci napatawacha. Ci natawacha nou? Famanino? Ai, so ci salama easy. Van Yabani Kusa ni sakatam nou fa ci meti mandem ni Yabani fanya injai. Ni reseka isi sisi fotona van meti mandem ni Yabani fanya. Ah ja, fa am zou even meti injai. So ci ni reseka tamasio. Ci ni reseka masheka fa ma reseka sutra. Sara. Na twera na ni moto tangi Yabani Melisi. Ari nande tungacha. So ci nere churcha ci lavacha. Ah, fa bula lavacha. Even maar voor zo. En ja, man de hoedi. So ci bula han pianatje ni sana ko. En ja. Al ni mangarke? Yo, mas tu hè? Yo, volume. Volume. Nou, dat was dus Yabani Rosa. That was Yabani Rosa, and he actually said that the Umbiasi, the witch doctor, the grandpa of the village, said that they just don't have the time to collect the milk. So that's the excuse. But I just told the father of Rosa, because this was the father of the little baby, that Umbiasi, that Yabani Kosa, that's his name, said that it would be alright again. And they will send a young girl tomorrow to collect the milk. So that's good news. I hope they will keep their word. And let's see what happens. Dus wat ik zei is, dit was de vader van dat kleine babytje. We noemen hem Yabani Rosa, de vader van Rosa. En hij zei dat de opa, de toverdokter, eigenlijk had gezegd dat ze gewoon geen tijd hadden om melk te halen. Nou ja, goed, dat is in ieder geval het excuus dat gebruikt is. Ik heb tegen de vader van Rosa gezegd dat het weer goed is. Dat Yabani Kusa, zo heet die opa dan. Dat die heeft gezegd dat het weer goed is om melk te halen. En morgen wordt er een jonge dame, een jaar of
16 denk ik is die wordt gestuurd om de melk te halen. Dus dat is goed nieuws. Ik hoop dat ze ook hun woord houden. We zullen zien. Zo, dan gaan we weer even door de modderpoel. We're going through the mud. Slippery. Anyway, so yeah, that's cool. I've recorded him, so now you can see how he looks like. And he was working in the rice field, so he wasn't dressed for the occasion. Dus ik heb hem dus opgenomen. Dan kunnen jullie dus ook zien hoe hij eruit ziet. En ik zeg maar, hij was in het rijstveld aan het werk, dus hij was niet op zijn paasbest, zeg maar. Maar in ieder geval, ik hoop en ik bid dat mijn gesprek vrucht draagt. En I hope and I pray that my conversation with the witch doctor will bear fruit. And that he will keep his word, because he said yes in front of all the people. Interessant detail was... Een interessant detail was dat hij, toen ik de hut binnenkwam, maar dat heb ik niet gefilmd hoor, maar toen was hij dus net de voorouders aan het raadplegen. En dat doen ze met steentjes en dan offert hij wat geld. En nou ja, goed, ik kwam gewoon die hut binnen natuurlijk. Niemand durft eigenlijk die hut binnen. Maar ik kwam wel binnen. So a very interesting thing I noticed was when I came to the village. It is a really small village. The grandpa was actually consulting the ancestors, and they're doing that with stones and a little bit of money. And yeah, nobody dares to come in or goes out. And I just stepped into the house. I invited myself, let's put it that way. Ja. Dus ik nodigde mezelf een klein beetje uit. Want mensen zijn echt heel bang voor die voorouders. En ik vroeg hem eigenlijk van ja, oh je was net de voorouders aan het raadplegen. Waarop hij zei ja. Dus dat is altijd wel grappig, dat durft nooit iemand te zeggen. Maar ja, ik ben een buitenstaander, weet je, dus wie doet me wat? Zo ga ik altijd maar een beetje te werk. So I actually came into his house and I said, oh, you're consulting the ancestors. And he answered, yes. And he knows that I'm a Christian. Nobody dares to ask these questions, but I mean, I don't care. I mean, I'm a foreigner. So, no, not really a foreigner anymore, but I'm a little bit strange in their side. So who cares? I mean, I don't mind. So, but it was good. I actually parked the motorbike in Shimbivuortra. And what I already said, I came there to preach the gospel in the last period. And they do want to believe in Jesus, but they have a hard time doing so because the king actually needs to teach the traditions of the ancestors. So as soon as he stops doing, when he stopped doing that, he actually, I'm not sure, but I think he can't be a king anymore. Dus daar in Shimbivuortra heb ik het evangelie gepreekt aan de koning. En die wil wel in Jezus geloven, maar het moeilijke voor een koning is dat de koning moet zeg maar de tradities van de voorouders onderwijzen. Correct! En zodra hij dat niet meer doet, ik weet niet zeker of dat hier ook zo is. Zodra hij dat niet meer doet, kan hij volgens mij geen koning meer zijn. Maar het kan best wezen dat het hier anders is. Maar dat verklaart een klein beetje de angst. So that explains a little bit the hesitant response of people to follow Jesus.
So. Yeah. And again, for all those fanatics among you who love to drive enduro, yes, you can go way faster here, but I'm not gonna do that because there is no hospital nearby and the people have no idea what they're doing when they treat the sick or the injured. Zo, nog een keer voor de fanatiekelingen onder jullie. Ik weet dat er een paar zijn die ons volgen. Ik rij hier niet zo hard. Want er zijn gewoon geen behoorlijke ziekenhuizen in de buurt. En als je hier iets breekt of wat dan ook, de mensen hebben geen flauw idee wat ze doen. Dus laten we dan maar een beetje voorzichtig blijven. Wel jammer hoor, want het is wel vet cool om hier te rijden, zeg maar. Oof. It's kind of a pity because I love to go fast, but as you can see, it's a lot of rocks and you have to be really careful here because it's also slippery. A lot of channels, which is okay with the car, but with the motorbike it's a bit tricky. So dat was leuk. En ook, door al die bochten kun je maar slecht zien of er een koe om de hoek is of een groep mensen. It's also with all the corners, it's hard to see whether you will bounce into some cows or people. Or occasionally another biker, a different person on a bike. You come across them as well, so now and then. And they tend to drive on one side of the road, and I try to go all over. Ah, bother. Oh, dat had ik niet aanzien komen. I didn't see that coming. Oh. No. It's a little bit deeper than I thought. And I wanted to brake, but you shouldn't brake at that moment. You should just hit the throttle. And go about it on your rear wheel. But anyway. Here we go. Ik had niet moeten remmen. Dat was een beetje dom. Ik had eigenlijk een beetje extra gas moeten geven, zodat ik er netjes op mijn achterwiel doorheen ging. Maar ja. Hallo. Ik ben ook maar een zendeling. Hey.
En zo nu en dan rijdt hier ook wel eens een vrachtwagen. Ja, je houdt het niet voor mogelijk, maar dan komen ze dus bananen ophalen uit het gebied. En ja, daar wil je echt niet tegenaan zitten natuurlijk, hè. En die hoor je niet om met deze motor. Maakt veel te veel herrie. What I just said is that sometimes there is a truck coming to this area as well, collecting bananas. And you don't want to bounce into a truck. Because that hurts. So this is the local school. They've built it new. Dit is de lokale school. Ze is nieuw gebouwd. Zo. Oh yeah. So, almost home again. Oh, ik ben bijna weer thuis. Ik moet af en toe wel even een beetje remmen. So now and then I need to brake a little bit harder than I do now. Anyway, so yeah, here we are. This is not our house you're seeing, this is the house of the neighbor. He's got a shop. So, Kulale. Zo, dan ga ik even het hekje open doen. Oeh, Simon. Hey, Binky, ga je maar hier even weg, want dan rijd ik hem omhoog. We moeten hier niet gaan staan, hè, want ik rij hem omhoog. Zo, hey. So, let's see whether I can get it up. Even kijken of ik het in één keer omhoog krijg. Ik moet hem eerst even achteruit. Het is hier spekglad. It's really slippery here. You don't see it, but it is. So. Alright, here we are. We zijn thuis. Hello. Akurlahale. Missie Fahini. Ging goed. Ja. Ga ik je zo meteen allemaal vertellen, oké? Zo. Ja. Kulale. Eh? Tangi yabani kosa. Quanto c'ho yabani kosa? Akeki shimbivocha. Angambachi meresa katsara ni ngarana yabani kosa. Umbiasi isi. Misi umbiasi mar.